Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra plaatst vandaag foto's van economische activiteiten in Bullumbaai. In december vorig jaar tekende Refineria di Curaçao een contract met het bedrijf Mercuria Energy Trading over de opslag van olie en olieproducten in Bullumbaai. Het is het doel van RDK dat op die manier inkomsten voor Curaçao worden binnengebracht. Deze week kwam de tanker Largo San producten afleveren in Bullumbaai voor Mercuria Energy. En daarmee was er voor het eerst sinds lange tijd weer sprake van economische activiteit op het terrein. Terwijl de partijen MFK en PNP nog druk bezig zijn met de formatie van een nieuwe regering, hebben delegaties van de partijen gisteren voor de tweede keer in korte tijd een virtueel gesprek gehad met staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties. De voorzitter van de PNP, Ramon Chong, zegt vandaag in de Extra dat het gesprek zakelijk en goed was. Op veel punten zitten Nederland en de nieuwe coalitie op één lijn, zo stelt hij. Knops heeft volgens hem verder gezegd nieuwsgierig te zijn naar de voorstellen die de nieuwe coalitie heeft om opnieuw te onderhandelen over het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling COHO. De Curaçaose partijen hebben een brief overhandigd aan Knops en er is een afspraak voor een nieuwe virtuele ontmoeting gemaakt. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por servir y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Coração te que no meio do mundo. Se a botar coração, não tem importância botar ela flow. A botar coração, botar-me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Maduro en Curiel's bank heeft gisteren een waarschuwing uit laten gaan. Veel mensen op Curaçao hebben donderdag een mail gekregen waarin staat te lezen dat de code van de ontvanger van de mail is verlopen om via internet te bankieren. Ook wordt gesteld dat mensen hun code via de mail kunnen reactiveren. MCB waarschuwt iedereen op Curaçao om hier niet in te trappen. De mail is afkomstig van een mailadres waarin MCB online in staat, maar is niet van de bank. MCB laat weten dat ze nooit per mail codes of andere persoonlijke gegevens versturen en vraagt ook iedereen om niet hun eigen paswoord, pincode of andere codes prijs te geven aan onbekenden. Het aantal geregistreerde coronabesmettingen op Curaçao blijft dalen. De overheid maakte gisteravond nieuwe cijfers bekend waarbij blijkt dat 94 nieuwe gevallen zijn geregistreerd en 315 mensen zijn hersteld. Er zijn 860 testen uitgevoerd. Het totale aantal geregistreerde patiënten bedroeg gisteravond 3613. Het aantal coronapatiënten in het CMC is met 100 gelijk gebleven. Wel liggen er meer mensen daarvan op de intensive care, namelijk 42 ten opzichte van 40 een dag eerder. Nog steeds liggen er 9 patiënten uit Curaçao op de IC in Aruba. Het cijfer van het aantal overleden coronapatiënten op Curaçao is gestegen naar 80. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert.
Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Vanaf zaterdag wordt er in de prikcentra in WTC en SDK een walk-in systeem gehanteerd. En dat betekent dat iedereen gewoon binnen kan lopen om een vaccin te halen zonder daarvoor een afspraak te hebben gemaakt. Dat heeft epidemioloog Irales Jansen gisteren bekendgemaakt. Op die manier hoopt Curaçao voor het eind van de maand nog zoveel mogelijk mensen in ieder geval een eerste vaccin te kunnen geven. Het systeem werkt via het plaatsje die DIA. Dat betekent dat alleen de mensen die vanwege hun kenteken de straat op mogen, daadwerkelijk naar de walk-in prikcentra kunnen gaan. Ook de oudste inwoner van Curaçao heeft een coronavaccin gehaald. Het gaat om mevrouw Regina Gabriella Brigitta, die onlangs haar 105e verjaardag vierde. Deze week heeft ze zich laten vaccineren tegen COVID. De Extra plaatste vandaag een foto van in de krant. Mevrouw Brigitta vindt het belangrijk dat zij, ook op haar hoge leeftijd, zichzelf nog beschermt en daarmee de hele bevolking van Curaçao helpt te beschermen tegen het virus. Op Bonaire is voorzichtig begonnen met het versoepelen van de coronamaatregelen. Gezaghebber Edison Reina kondigde gisteren aan dat het risico 6 wordt verlaagd naar 5. Volgens de gezaghebber is Bonaire er echter nog lang niet en moeten de besmettingen nog verder dalen. En ook moet er nog veel gevaccineerd worden voordat er verder versoepeld kan worden. In ieder geval kan vaccineren vanaf vandaag ook zonder afspraak op Bonaire. Het nieuwe risiconiveau geldt tot 29 april. En dat betekent dat er nog 2 weken lang een avondklok geldt en geen alcohol mag worden gedronken in openbare ruimtes. De regels voor het ontvangen van bezoek thuis zijn iets versoepeld en ook mag er meer buiten worden gesport. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.